Kort na 5 uur vannacht. 2 donkere auto's komen aan. Met een houten stormram wordt de deur van de Rabobank in Geldermalsen ingebeukt door de dieven. De pinautomaat wordt daarna opgeblazen. De buurt schrikt wakker van de knal. Ja, een goede knal hoor, maar ja. Maar die buurvrouw die daar woont, helemaal achteraan, die moest ook plassen. Die zei ze er net, houden ze ook zo'n knal. En dus dan ging ze kijken. Toen zag ze een zwarte in de auto stappen. Ik dacht, de ramen, die beneden. Omdat het in Avenzaat ook pas geweest is, hè. Ik denk, dan zijn wij aan de beurt. De pinautomaat was gisteren nog bijgevuld. De daders vluchten met een onbekend geldbedrag. In de gauwigheid vergeten ze nog wat geldbiljetten. Ik ben eruit gegaan en ben gaan kijken. En er lag wel allerlei geld op de grond. Maar ik weet niet of dat 1000 is of 2000 of 10.000. Maar ik denk wel dat ze echt wel wat mee hebben genomen, denk ik. Er ligt geld op de straat.